Het EK voetbal stiet op het punt van beginnen en daarom binnen meesken in de regio dwaande mij de laatste tarierings. Bij Eriks Café in Dokkum binnen de kwasten van Zolderhelle. Want de boetenkant van het gebouw wordt hieronder oranje farven. De Drentse toerist Finus Baas vindt dat machtig, want hij is een van de grootste fans van oranje. Ja, we kwamen aanlopen en ik zeg tegen mevrouw van je ziet relatief nog weinig oranje. En deze meneer die is druk met zijn gevel aan het oranje maken. Ja, en dan trekt het altijd, hè. Oranje blijft trekken. Ik loop al meer als, vanaf mijn 13e was mijn eerste wedstrijd. En inmiddels heb ik 265 interlands op mijn naam staan. Neffens eigenaar Theo Kingma van het café is het een traditie geworden. Met 10 liter farven en wat help had hij binnen een paar uren zijn café oranje schilderen. Er in 2000 mee begonnen. En sindsdien hebben we het alle keren gewoon dien. En het lukt natuurlijk het publiek ook naar die taal als het voetbal op groot scherm haast. En dit is nou de 8e keer dat we dat doen. Dit hier is het EK-gevoel zoals voor de kroegbaas. Troch de maatregels maar je kroegen de wedstrijden op dit stuit nog net uitsturen. We zijn het zo gewend, normaal gesproken dan hebben we ongeveer 300 man binnen. En iedereen in het oranje en dan is het groot feest. Ja, en nu maken we helemaal niks. En, we hadden 2 grote schermen te hangen en ze mij net aan. De grote oranje fan zal niet van het EK missen. Hij is hieronder klaar voor de wedstrijden. Ik ben lid van de Oranje Club, van de Oranje Supporters, gesteund door de KNVB. En door mijn wedstrijdbezoek heb ik heel veel punten, dus ik heb alle kaarten voor dit toernooi.